Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon. In Jippe's topjobbers, dus de spannende beroepen. Misschien zit er wel gat voor dichtbij. Kijk maar naar Jippe Tippe topjobbers. Ik sta hier op een splinternieuw eikenhouten trap. En we zijn vandaag in Panning en ik heb 5 kinderen metgebracht. Ja, en even mij steden de mannen. En dat moet ik zelf maar eens even voorstellen. Hé jong, ben bustig eigenlijk. Dag Jeppe, ik ben Eddy. Aha, Eddy. Ja, Eddy, wat maakt zich hier allemaal vertellen, schat? Nou, ik maak eigenlijk alles voor bij de mensen in huis. Ik maak trappen en ik maak tafels en ik maak stoel. En ook kindermeubels, maar ook kinderspeelgoed. Ja, kindermeubels, dat willen we natuurlijk allemaal weten. Maar speelgoed, ja, wat is dat eigenlijk? Wat is het met dat speelgoed? Nou, wij maken speelgoedauto's van boomstemmetjes en van tek, van boeten uit de bus. En die gaan we dan weer verkopen. Oh, dat is erg interessant. Maar dus dat gaan ze alleen? Ja, je doet eigenlijk alles alleen. Maar ik kan vandaag eigenlijk wel wat hulp gebruiken. Oh, ja, misschien kunnen de kinderen dich wel helpen. Wilt jij helpen, jongens? Maar stel je even zelf voor. Wem zit jij? Ik ben Britt. Ik ben Kelsey. Ik ben Lissy. Renske. Ik ben Steve. Ja, dankjewel jongens. Maar ja, wat moeten ze dan precies doen? Nou, wij gewoon de wieltjes aan een auto draaien. Hey Eddy, wat maakt sticht mich nu? Dat is geen uiteke, man, dat is een stukje hout wat ik hier op tafel zit liggen. Ja, maar Jippe, dat moet zo jong. Dat is echt, mijn zuster precies waar het hout vanaf komt. Ja, dat wil zeggen dat is een natuurproduct hout. Ja, dat is ook een echt natuurproduct. Helemaal milieuvriendelijk. Zeg Kelsey, ik zie dat ze een hoop van die uitekes hebben gemaakt, maar wat wil Stig eigenlijk later worden? Mijn pap keukens gaan maken. Die pap keukens gaan maken? Heeft die pap dan een keukenbedrijf? Ja, Oh, en gaat Stig dat later overnemen of zo? misschien. Ah, ik vind dat wel stoer, meiden in een werkplaats. Volgens mij handje dat goed, of niet? Ja. Hé, Jippe, kom eens uit de kast, jong. Ja, wat doet je wel niet? Hé, maar waarom heb je eigenlijk voor dit beroep gekozen, Eddy? Nou, ik heb altijd al geren met hout gewerkt. En hout dat is een heel fijn natuurlijk product. Daar kan ze bijna alles mee maken. Ja, dat heb ik net gezien met die uitekes. Maar wat heb je eigenlijk allemaal voor moeten leren? Nou Jippe, na de basisschool ben ik naar de LTS-serie gegaan. En daar heb ik de houtopleiding gevolgd. En na de LTS ben ik naar mijn Zeiknerschool gegaan. Ja, jongens, en Mazeik, dat ligt in België. Tja, in België hebben ze meer als frieten. Daar hebben ze ook fantastisch leuke opleidingen. Maar die maken ze ook kinderkamers. Kunnen we er wat van zien? Maar natuurlijk Jippe, kom maar met me met. Dan gaan we naar een winkel heen, waar mijn meubels verkocht werden. Ja, jongens en meisjes, ik ben nu even met de kinderen naar een winkel gegaan waar ze die meubels van Eddy hebben. En ik sta nu even in een winkel, mevrouw. Wie het zich stel eens even zelf voor? Ik ben Marina. Ja, en dit heb ze de meubels van Eddy. Wat vindt ze ervan, hè? Ik vind ze heel erg schoon geworden. Maar als ze wil, kom maar even met naar achter, dan kan ze zien. Tja, Eddy, dat ziet er allemaal ontzettend leuk uit in de winkel. Maar als de kinderen die kijken, als die toes ook zo creatief zijn, wat denk je, is er later ook werk voor als meubelmaker? Ja, maar Jippe, natuurlijk. Kinderen die toes al creatief zijn en geen met de hang willen werken, daar is altijd werk voor. Jo, maar ik denk dat we eens even moeten gaan kijken, want ik hoor erachter van alles. Laat maar gaan, Jippe.
Ja, Steve, wat was die gaan doen? Potverdikke, ik wil ook. Hé, kom eens van dat bed af, dat ik even kan gaan springen. Pompedompedompedompedompedompe. Moet eens kijken wat ik ontzettend goed kan. 1, 2, hup, ik ga nog hoger. Oh! Au, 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 dat heb ik pijn gedaan. Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon.